het vanuit de Oranjestraat in een tropisch haas. Want het weer wordt weer een tropische dag. Wat een warmte, mensen. Maar die warmte zult staan gewoon wel wat terrein verliezen. Maar er kom ik zwieren buien op u staan. Joen en vannacht staan gewoon vanuit het zuiden en zuidwesten met buien. Buien met tongen, met hagel, met zwieren windstichten, soms wetterroerlijst. Zwieren buien. Een duidelijke waarschuwing voor iedereen op het wetter. Maar ik denk dat iedereen al een haven opzocht had. En natuurlijk, het is weer een warme, warme joen. En het is weer een warme en zoele nacht. En de wind is net al te sterk, maar die zal letter vannacht toch wel zwak matig worden. Of matig in het kustgebied. En het draait er stijl gewoon van zuidelijke richtingen naar het zuidwesten van het westen. En dan morgen. Het wordt weer een simmerdag. Maar ik een simmerdag maar net heel stabiel waar. Er is nog kans op een ruim of tongerbui. En dat geldt vooral voor uw dag. Letter in de middag of in de joentijd ligt die activiteit aan te nemen. En morgen dag is het nog altijd warm. En hebben we toch verderop de provincie nog altijd nu temperaturen om het bij de 28, 29, misschien nog wel de 30 graden. En dat is dan die tropische temperatuur. Op Eiland en in de kustgebieden laat die temperatuur wat lager. Maar dat komt ik maar verrekening van de windrichting. En de wind die komt dan wat meer uit de westelijke richtingen. Want zuidwest let er misschien wel wat noord-noordoost. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch. En dan komen we een tiegenwarme manjetje in. Een tiegenwarme manje met zwieren buien, maar kans op tongen, hagel en windstichten. Tiesje de verkoeling met 20 graden. En waanzij is het weer flink warm, maar zo'n 26 graden en flink wat zinnen. En het voetbalwaar van morgen moet waarschijnlijk droeg bij u. En nog altijd een warmte. En in Johannesburg, daar hebben we toch wel een temperatuur tussen de 8 en de 10 graden. Nederlandse temperaturen, dus succes, zoek voor sissen. Ja, ik ga op vakantie. John neemt het door. Dus manje, maar weer even met John in het waarsje.